Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er 15 ondernemers voor de rechter moeten verschijnen. Het gebeurt vandaag. Het gaat om belastingbetaling en vooral het gebrek daaraan. 15 ondernemers moeten voor strafrechten verschijnen omdat zij een groot openstaand bedrag aan belastingen hebben dat ze niet zijn nagekomen. Uit eerdere zaken tegen ondernemers blijkt dat er ook gevangenisstraf kan worden opgelegd. Iedereen met een openstaande schuld van meer dan 100.000 gulden kan een gevangenisstraf van 3 maanden krijgen. En bij bedragen boven de 1 miljoen gulden kan het oplopen tot 4 maanden cel. De 15 ondernemers die nu voor de rechter verschijnen hebben openstaande belastingsschulden van tussen de 100.000 en 500.000 gulden. Het gaat om werkgevers met verschillende bedrijven die voor de rechter moeten verschijnen. Eerder gaf de officier van justitie aan in dergelijke zaken dat iedereen in de gemeenschap belasting moet betalen zoals het hoort. Zaak Lo Martinez wordt woensdag behandeld. Aanstaande woensdag zal de zaak tegen de politieke leider van de partij CAM, Miguelangelo Lo Martinez, volledig inhoudelijk worden behandeld in de rechtbank. Dit gebeurde dat de zaak al 2 keer eerder pro forma is voorgelegd. Het Openbaar Ministerie heeft 5 aanklachten tegen Lo Martinez. De eerste aanklacht betreft de transport van 20 kilo cocaïne. Ook zou hij later verantwoordelijk zijn voor het transport van 100 kilo cocaïne. Er is een aanklacht voor het vervoeren van cocaïne. Er zijn allerlei aanklachten voor het vervoeren van cocaïne. Dat kunnen we wel concluderen. En daarom moet hij voor het rechter verschijnen. Zoals bekend zit Lo Martinez al sinds november vorig jaar vast. Hij heeft vaker geprobeerd om de zaak eerder behandeld te krijgen. Maar nu dus aanstaande woensdag is het tijd dat er een inhoudelijke behandeling van de zaak gaat beginnen. Behoudensvorming in de gaten. Erin richt gelukkig weinig schade aan op de bovenwindse eilanden. Orkaan Erin is afgelopen zaterdag langs de Maarten, Saba en Stesia gegaan. En er werd natuurlijk van tevoren met angst en beven gekeken naar deze orkaan, die uiteindelijk uitgroeide tot een orkaan met een kracht van 5. Dat is een hele zware orkaan, maar gelukkig is de orkaan relatief ver van de eilanden gepasseerd. Tot bijna 300 kilometer ten noordoosten. En was er natuurlijk wel sprake van veel wind en veel regenval. Ook was de zee onrustig, maar er is gelukkig weinig schade aangericht door het passeren van Erin op de bovenwindse eilanden. Maar hij is nog niet uitgeraasd en hij zal misschien in andere eilanden op het Caribisch gebied meer schade aanrichten. In Puerto Rico zaten al 150.000 mensen zonder stroom door de komst van Erin, die nu de eerste grote orkaan is van het orkaanseizoen. Muurschildering gepresenteerd, dat was één van de activiteiten van afgelopen weekend. En de herdenking van de slavenopstand van 1795 en de herdenking van Tula op 17 augustus 1795. Er waren meerdere activiteiten, onder meer kwamen mensen zaterdag al klaar bij elkaar bij het Museum Tula in Landhuis Knip om deel te nemen aan de Vlam van de Vrijheid 2025. Een historische en culturele herdenking, georganiseerd door Fundación Museum Tula. Bij het monument in Parque Municipal Libertad in Rif werden gisteren kransen gelegd bij het standbeeld van Tula. En ook werd een muurschildering onthuld en een documentaire over de erfenis van de slavernij. Dat gebeurde bij Cura di Rif. Vooral de muurschildering van Tula is zeer indrukwekkend. Mensen kunnen daar elke keer als ze in Otterbanda rijden naar kijken. En dat zijn de activiteiten voor de herdenking van Tula als in nationale geld. KPC krijgt 2 ME-voertuigen. De minister van Justitie heeft dit weekend op sociale media met trots aangekondigd dat de 2 beloofde ME-voertuigen, voertuigen van de mobiele eenheid, bijna gereed zijn voor transport naar ons eiland. Ze zitten in de laatste fase van productie en die worden gebruikt door de ME bij verschillende activiteiten, zoals het handhaven van de orde bij grote evenementen, het bieden van hulp bij openbare ordestoringen en het ondersteunen bij natuurrampen of andere grote dreigingen. Illegale landfill ontdekt in Abrahams. Bewoners van Abrahams hebben een nieuwe illegale vuilstort ontdekt in hun omgeving. Dus
Onbekenden hebben daar in de Mondi hun afval gedumpt. Dat was ook eerder aangetroffen. Toen leek het weggehaald te zijn, maar er gaan nog steeds mensen specifiek naar die plaats om een grote hoeveelheid vuilnis achter te laten op een verlaten terrein. Volgens de Extra is de situatie zorgwekkend, omdat er veel overlast wordt veroorzaakt door het afval, onder meer honden, ratten en kakkerlakken. 2 gestolen auto's aangetroffen. Dat gebeurde afgelopen weekend. Bij de Caia Piccolo stond een voertuig dat afkomstig was van diefstal. Dat op een lichtblauwe Hyundai. De dieven hadden het voertuig onder enkele kokospalmtakken verstopt. We hadden geen kans gekregen om de auto te strippen. Ook werd een andere auto in de Caia Stantia aangetroffen. De daders hadden het raam en het contactslot van het voertuig geforceerd en ook de accu gestolen. De politie heeft beide auto's meegenomen voor verder onderzoek en hoopt te achterhalen wie de daders zijn. Wij gaan even over naar de break. Zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. In de uitzending van afgelopen vrijdag gaven we aan dat staatssecretaris Eddy van Maren op Curaçao is geweest. Afgelopen donderdag en vrijdag bezocht hij ons eiland. En vrijdag gaf hij ook een persconferentie. We laten daar 2 delen van zien, waarbij hij ingaat op zijn bezoek en zijn, de zaken zoals hij heeft aangetroffen. Wat hem opviel, wat hem niet opviel, maar vooral ook zijn houding naar de eilanden toe. We moeten samenwerken. Hij is niet degene die hier moet komen om te vertellen wat we wel en niet moeten doen. Maar we moeten samen proberen het Koninkrijk beter te maken. Kijk naar het eerste deel van de persconferentie van staatssecretaris Eddy van Maren. Ik heb ervoor gekozen, toen ik deze portefeuille Koninkrijksrelaties kreeg, om toch heel snel ook de landen te gaan bezoeken. En de reden is van, als je ergens over verantwoordelijk voor bent, dan moet je ook gewoon ter plaatse geweest zijn om te weten waar je het over hebt. En wat ik daar gezien heb, is dat hier een hele grote diversiteit tussen de landen zit. Het is heel verschillend. In Nederland wordt er heel vaak gesproken over de landen in het Caribisch gebied. En ik heb wel gezien dat ieder land zijn eigen dynamiek heeft, dat ieder land zijn eigen problemen heeft. En ik ben daar ook gewoon heel blij mee dat ik dat gezien heb, want dat geeft ook een gevoel bij de portefeuille waar ik verantwoordelijk voor geworden ben. En ik weet, als staatssecretaris Herstel Groningen, want Groningen heeft ook niet altijd een hele goede band met Den Haag gehad, wat het is dat je goed moet luisteren. Dat je goed moet luisteren wat de wensen, wat de behoeften zijn, waar de pijn zit, maar waar ook de kans zit om het samen weer goed te doen. En bij mij staan mensen centraal. Dus in mijn hele beleidslijn waar ik op mijn andere portefeuille ook mee te maken heb, wat betekent het voor de mensen, is altijd een kernvraag die ik mezelf stel. En die ik ook mijn medewerkers stel als wij zaken gaan doen beleidsmatig. En ik weet dat er op de
eilanden, de verschillende landen, af en toe ook het gevoel heerst dat Den Haag niet altijd goed luistert. En ik wil weten dat ik dat wel van plan ben. Ik wil wel luisteren. Ik wil dat de inwoners van de eilanden weten, Den Haag is er ook voor de landen. En nu mijn eerste reis, waar ik gesproken heb met mensen op Curaçao, Aruba en Sint Maarten, die hebben mij ook een beetje leren kennen. En dit najaar zal ik ook zo snel mogelijk naar de bijzondere gemeenten gaan, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Want ik vind het belangrijk, ik probeer hem wat naar voren te halen. Ik had hem wat later in de tijd gepland, maar dat probeer ik ook wat sneller te krijgen. Ik wil jullie verhalen horen, ik wil weten wat hier speelt. Ik heb veel gesproken met bestuurders, maar ik heb ook gesproken met ondernemers. Ik heb ook gesproken met burgers. En dat vind ik belangrijk, want ik wil contact houden met de mensen waar ik dit werk voor doe. En dat zijn vooral de burgers en de ondernemers. En die verhoudingen tussen de landen en Den Haag, dat vind ik een hele belangrijke. Ik kom hier niet om te vertellen van hoe het moet. Dat kunnen jullie heel prima zelf. Maar de centrale vraag is, wat kunnen we samen doen? De landen en Den Haag. Daarnaast was een belangrijk punt van Van Malen de voedselzekerheid. Hij komt uit Groningen en heeft altijd voor zijn partij, de Boerenburgerbeweging, BBB, veel aandacht voor de landbouw gehad. Ook hier speelt dat een belangrijke rol. De landbouw, de voedselzekerheid en vooral de toekomst van de landbouw. Er is geld beschikbaar gesteld, zo benadrukt hij. En er is ook veel plan van hem om dat geld daadwerkelijk in te zetten op de 6 verschillende eilanden. Voor die 6 eilanden is in totaal 24 miljoen euro beschikbaar, bijna 50 miljoen Caribische gulden voor landbouwprojecten. We vroegen hem of het ook daadwerkelijk het plan is van de staatssecretaris om dat geld te besteden op de eilanden. Ja, er is een agro-investeringsfonds van 24 miljard voor de 6 landen in de eilanden. Dus het is een verdeling over 6. En daar gaan wij echt landbouwprojecten mee ondersteunen. En daarnaast is er een BMKB-regeling, dat is een borgstellingsregeling voor ondernemers. Die wordt ook op Curaçao geïmplementeerd. En daar wordt ook door de eigen regering over gecommuniceerd van hoe dat vorm gaat krijgen. Wat was het bedrag? Dat Voor de 6 eilanden? dat was 24 miljoen. Ja. En ik heb een vraag voor, want ik zat in de planning die u gaat doen, dat u ook een supermarkt gaat bezoeken. U noemde net zelf al dat het belangrijk is dat mensen op een eten kunnen betalen, dat het niet te duur is. Bent u ervan geschrokken? Want wij schrikken nog steeds elke dag als we naar de supermarkt gaan. Bent u geschrokken van de hoge prijzen? Ik ben geschrokken van de hoge prijzen. Ik ben trouwens wel onder de indruk van de kwaliteit die er ligt. Die is goed. Maar ik ben wel geschrokken van de prijzen. Zeker als je naar het gemiddelde inkomen kijkt hier. Ja, dan maakt voedsel gewoon een heel belangrijk deel uit van wat je moet betalen. En de woonkosten zijn ook enorm hoog. Dus het is van het allergrootste belang dat je die vrachtkosten die gepaard zijn met het leveren van voedsel, als je dat naar beneden kunt brengen en dat gewoon vanuit het eigen eiland kunt halen, ja, dan denk ik dat je een hele belangrijke stap in het welzijn en het welbevinden, maar ook in de gezondheid van de bewoners kunt genereren. En ik zie heel veel energie op dat vlak. Er zijn toch heel veel mensen. Het heeft niet altijd een hele goede. Er zijn heel veel mensen die zien landbouw niet zitten als het beroep van de toekomst. We zien ons soms liever als IT'er dan als landbouwer. En toch denk ik dat er voor heel veel jongere mensen een hele mooie toekomst in de landbouw kan liggen als ze daarop gaan investeren. En dan gaan we tot slot nog naar Bolivia, want daar zijn de uitslagen bijna helemaal bekend van de eerste ronde in de verkiezing van een nieuwe president. Er gaan 2 presidentskandidaten naar de tweede ronde. Als een presidentskandidaat niet meer dan 40% van de stemmen heeft, gaan de eerste 2 naar de volgende ronde. En het zijn allebei 2 rechtse kandidaten.
En daarmee komt er een einde aan bijna 20 jaar linksbestuur in het Latijns-Amerikaanse land. Het gaat om senator Rodrigo Paz van de Christen-Democratische Partij. Hij is zoon van oud-president Jaime Paz Zamora en hij kreeg de meeste stemmen, namelijk 31%. Daarnaast heeft de conservatieve oud-president Jorge Quiroga samen in totaal 27% van de stemmen gekregen. Quiroga, dat is de juiste naam. Zij gaan dus naar de komende tweede ronde en bepalen dan onderling wie de nieuwe president wordt. Nou, het belangrijkste nieuws volgens internationale persmedia is dat daarmee een einde is gekomen aan de leiding van Evo Morales en zijn beweging naar socialisme. Die kwamen in 2006 aan de macht en hebben in de afgelopen 20 jaar een grote rol gespeeld in de politiek van Bolivia. En daar lijkt nu een einde aan gekomen met een ruk naar rechts. 2 conservatieve kandidaten die dadelijk mogen uitmaken wie de nieuwe president wordt. Behalve het voor in de gaten. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook het beste. Tot ziens.